uit Heilo, je vriendin komt nog steeds. Ja. 1 keer in de zoveel weken een week logeren hier en ja. Dus dat is gewoon heel leuk. Bijzonder. Dat is heel bijzonder, dat denk ik Ja. ook. Ja. Ja. Als je op die leeftijd nog zo'n kring om je heen hebt en deze mogelijkheden, dat is toch ook weer rijkdom. Ja. Ja, ik weet wel toen wij dat ongeluk kregen en dan komt er in het begin, blijven er mensen weg die het eng vinden. Een handicap en er komen mensen, ach je bent zielig. En toen hebben we al heel snel zoiets van, nou dat moet eraf. En als je je vrienden wil houden, dan moet je niet als een slachtoffer gedragen. Dus gehandicapt, ik blijf bij je, zei mijn man, als je je niet gehandicapt gedraagt. Nou, dat hebben we aardig uitgezonden. Ja. Ja. Hoe doe je dat? Nou, hoe je dat doet. Ja. Want je bent het natuurlijk wel. Nou ja, je bent beperkt. Ja, Handicap is misschien zo'n vervelend nou ja, woord. ik ben ervan uitgegaan aan niet gehandicapt gedragen is kijken wat je wel kan. En niet naar wat je niet meer kan. Zo simpel is het, Ja. vind ik. En om die reden hebben we ook onze tuin, want dat is mijn hobby altijd geweest. Verhoogde bakken, dan kan ik daar nog wat in doen. En ja. Ho. Oh, dat wordt weer verzekeringswerk. Oh nee, Ja. dat valt wel mee. Nee joh. Kan hij iets zien van die bakken hier Ik weet het niet, als hij maar uit het raam kijkt? je mag het raam opengooien hoor, Ja? het is hier warm genoeg. Oh ja. Ja. Oh ja. Nou, zo hou je iedereen in je omgeving ook gezellig bezig. Ja. En dan beginnen zij te lachen. Ja. Want ik was gisteren al lekker in de tuin bezig. Ja, Ja. precies. Ik moest nog aan Ad denken. Ja. Die zei dan, dat is dus de vroegere buurman, maar die Ja. is helaas ook overleden. Maar die zei dan wel eens als ik hier bezig was, zo ben je weer aan de dwangarbeid. Ja. Ja. Oh, dus dan verzon je een klusje en hij deed dat? Ja, maar dat is wel ook leuk. Je moet wel een beetje, als je mensen enthousiast wil blijven houden, moet je kijken wat ze leuk vinden. Dus ja, mijn zus die vindt tuinieren ook leuk. Dus ja, haar dwangarbeid is dan onkruidwieden. Humor? Ja, dat is wel essentieel. Ja, toen iemand tegen mijn man zei, goh, wat jammer hè, en dat je nu een gehandicapte vrouw hebt. Toen zei hij zo met een schuin oog naar mij, nou ja, ze loopt tenminste niet bij me weg. Nou ja, dat was onze humor. Dus dat deelden jullie ook? Ja, gelukkig wel. Zo zat ik wel in elkaar. Ja. Ja. En net als de kerstkaart waar we het net nog over hadden. Met die 2 gebroken benen. Want jullie alle twee... Ja. Ja, toen zaten we allebei met ons benen in het gips en toen hadden we als kerstkaart een brokkenvrij nieuwjaar, zo'n met een kaart. fotootje van hun beiden met benen Benen in het gips. naar voren in de rolstoel. Dat zal een foto zijn geweest. Ja. Ja, Dat was Ja, wel dat- de humor. ja, dat soort dingen. Kon je dat snel accepteren? Dat het was zoals het was? Dat je een dwarslesie had? Nou, ten eerste ben ik verpleegkundige, dus ik wist wat gebeurd was. En ik had gelukkig in mijn omgeving daarvoor 2 gehandicapten meegemaakt, waarvan de ene hoogleraar en de andere met pianoleraar was. En die hadden een leuk leven, dus ik dacht, als zij het kunnen, kan ik het ook. Dus, nou, Accepteren en relativeren. ja, zoiets. Ja. Klinkt allemaal wel erg wijsgerig. vind Ja, ik. nee, we moeten... Want dat gevoel had ik ook en daarom wilde ik even een andere zijstraat inslaan. Je zei net helemaal aan het begin, zei je van... ja, en we hebben hier de buurt nog onveilig gemaakt. Ja. Ja, hoe doe je dat in jouw geval? De buurt onveilig maken? Nou ja, dat is meer... Laura, dat kan jij het beste beoordelen. Meer overdrachtelijk bedoeld, Ja. denk ik. We zijn gewoon wezen wandelen en naar de Veurderhof hier geweest om wat boodschappen te doen.
En toen weer terug gelopen en langs een van jouw geplante bomen Ja, gelopen. ik wil altijd graag paadjes die niet zo druk in het verkeer zijn. Dus daar moet je zo slingerend tussen de plassen en de keien en zo door. En dat noem ik dan onveilig maken. Want ja, je gaat met zo'n stoel natuurlijk van links naar rechts. Mhm. Dus dat is mijn onveiligheid. Ik denk wel altijd na wat ik doe, maar dat, nou ja, dat moet erbij kunnen, hè. Ja. Je bent een belezen mens. Nou, toevallig een goeie, een Limburgse. Ja, Anja. Ja. Ik heb die nog niet gelezen, maar Ik kan het je de aanbevelen. Camino heb ik wel gelezen. Ja. Ja, is dit nog een level hoger? Dat weet ik niet, want ik heb de Camino niet gelezen. Oh, Maar dit kan ik je wel aanbevelen. Oké. Ja, leuk. ja. Spannend. En met allerlei lagen, en daar hou ik ook wel van. Ja. Dus, Dat is een hobby van je, lezen? ja, Tuinieren? lezen, tuinieren, muziek, nou kunst, dat zie je wel in houden. Ja. Nou, ik heb genoeg om me mee bezig te houden. Oké. Dus musea, daar ben jij ook een graag geziene gast? Ja. Ben je nog naar Evertiele geweest? Nee, want ik had een eigen vervoer, een bus, maar die heeft het begeven. Oh, Dus ik ben nu afhankelijk van de omnibus en dat beperkt je enorm. Want dan kun je niet binnen, of dan kun je niet zomaar even naar Venlo en zo. Dus dat is weer even slikken en aanpassen. Maar we gaan wel. Er was laatst een hele mooie tentoonstelling in het Bonnefante over Sinti. En dat was echt een schitterende. En ik ga straks mezelf verwennen met de TEFAF. Elk jaar, dan heb je gelijk 20 musea op 1 dag bij Ja. elkaar. Ja. En eerst ging ik altijd met iemand samen, maar nu ga ik alleen. Want dan, er is niemand die 6 uur volhoudt op zo'n, nou ja, rondsloffen. En de mensen worden ook, ik word anders benaderd als ik alleen kom op zo'n TEFAF dan wanneer er iemand bij je is. wat is het verschil? Nou, dat mensen nu naar me toe komen en anders als er iemand bij je is, dan denken ze nou die regelt het wel voor die mevrouw. Met het gevolg dat er nu opeens, bent u daarin geïnteresseerd? Ja, dan krijg ik een leuk verhaal. En vervolgens mag je soms iets vasthouden wat nou nog nooit door een ander... Ja, dus het heeft ook zijn positieve kanten. Als je die wil zien. Je hebt dus wel wat van de wereld gezien. Ja. Is dat de afgelopen 40 jaar nog aan de orde geweest? Dat je nog op vakantie kon? Jawel, dat hebben we uitgeprobeerd, ja. Geen succes? Sommige dingen wel en andere niet. Maar we hebben wel geprobeerd eruit te halen wat erin zat. Onder andere met mijn zus en een vriendin en dan met z'n drieën ergens naar een zorghotel. En dan mag ik nu ook wel zeggen dat het helaas steeds minder wordt. Dat soort accommodaties. Dat wordt een beetje wegbezuinigd. Maar dan is er best veel mogelijk, ja. Waar ben je zo geweest? We zijn in Normandië een aantal keren geweest, erg leuk. En ja, verder hier in Nederland, met name bij vrienden in Egmond en Alkmaar. Ja. En ik had een vriendin in Drenthe, die heeft haar bij de aanbouw van haar huis rekening gehouden dat beneden een logeerkamer moest komen. Dat is ook wel heel bijzonder. Ja. Dus nee, er komt van alles nog. Alleen ja, nu zonder auto is het wel een beetje lastig. Maar goed, ik word ook ouder, dus ik moet me ook aanpassen aan mijn leeftijd. Dat proberen we dan ook maar een beetje. Is ze daar goed in, Laura? Nou, het kost moeite, hè? Je wilt gewoon meer dan dat lukt. Ja. Dat is gewoon het nadeel. Maar ik heb het gevoel dat daar nog zo'n jonge geest in zit. Jawel, zeker. Ja. Daarom is het ook moeilijk om dan, denk ik, de dingen die je eigenlijk wilt, maar die niet meer kunnen, om dat te accepteren. Toch? Zeg ik dat goed? Ja, dat is wel zo. Maar je hebt al heel vaak dingen moeten accepteren. Zoals je zegt van, mijn auto is Jawel. stuk.
Ja, daar leer je ook mee omgaan. Ja. Ik wil toch nog heel graag even van, mag ik ook je zeggen? Jazeker. Want je hebt haar behandeld als fysiotherapeut, Ja. maar daar is dus een vriendschap uit voortgekomen. Ja. Ik heb het aan Laura gevraagd, maar wat maakt haar nou zo bijzonder? Even je oren dicht houden. Oh, dat mag Vindt ze zo niet horen. leuk? Ze mag alles horen. Ze heeft een hele open, brede belangstelling voor de medemens. Ja. En dat maakt haar heel waardevol. Waardoor je niet een patiënt-cliënt reactie hebt, maar een mens-mens reactie. Ja. En je zit veel meer op een gelijk level. Ja. Dat is gewoon heel mooi samenwerken. En dat denk ik, dat maakt het contact zo waardevol. Het is nooit alleen maar vragen, maar het is vragen en geven. Ik denk dat dat het vooral is, vragen en geven.